World of Trucks doet het dus weer. Ja, maar die ga ik nu niet oppakken. Nee, ik heb nu wel weer een... Casino ontdekt. Kijk, nou kan je wel... Dat kan mijn paal. Ja, maar dit is toch gewoon belachelijk irritant zo. En dan moet ik een vracht gaan zoeken, dus al die gewone vrachten. Je kan ook gewoon iets willekeurigs aanklikken en dat straks dumpen weer, hè? Ik ga lekker mee rijden. Ja, dan weet ik. Maar hier rechts zit een bedrijf waar je net 2 keer langs ging. Oh, echt? Zo. Stop dan ook. Ja, ze remmen niet zo goed boven de 100. Daar is hij ook. Kijk. Nee, niet. Ik heb niks naar die kant. Je hebt Catania bovenaan staan. Bovenaan. Mobiele kraan. Right. Nou, dan wordt het nog een zoektocht. Niet gelijk iets zeggen zo van, oh, ik heb het niet. Ja, wij komen jou wel zoeken, want wij staan nog een stuk noordelijker. Wij staan noordelijker. Als jij zo de snelweg opdraait, dan kom je ons tegen. Met dat gezegd, oh, pas ik de snelweg opdraaien. Ik wacht wel even totdat iedereen weer weg is. Want welke kant moet ik nou op? Links of rechts? Zie je? Wat? Omdraaien. En dan... Oh, ja, dat was natuurlijk. Dat doe je niet. Hij zal niet hercalculeren. Nee, ja. Dat was Timo. Ik had even Timo niet gezien. Oh, but anyway. ik had tussen nog eventjes... denk ook wel zitten. Hoe kan je tanken als je vol zit? 1 liter, 2 liter. Maar minimaal afstaan is 10 liter. 102 liter heb ik getankt voor 141 euro. Weet je dat ik dat probleem serieus heb gehad met een leenauto? Nee. Ik had voor 1 dag een Hyundai i10 als leenauto mee van de garage. En ja, minimum afname is 5 liter. Ja, dat ding verbruikt dus minder dan 5 liter. Op 160 kilometer. Ja, dat is vast. Dus ik heb hem echt tot het topje aan moeten vullen. Ik hou 80 aan. Wil je even bij Casino even eraf gaan, of... Ja, dan ben je nu te laat. Zo. Er is nog een afslag naar Casino. Rob, ik rij nu langs de snelweg voor je neus. Ja, ik zie zoiets voorbij komen. Maar ik moet daar bij de volgende afslag komen. Ik zie een groen stipje rechts en links van ons. Ah, serieus, dat ga ik zo niet halen. Dat moet ik weer gaan draaien. Oh, niet deze. Ik wacht wel na de oprit. Ja, bij die afrit waar jullie nou zijn, dan kom ik dat uiteindelijk op. Dat weet ik. Ja, wel leeg hoor, het is goed. Ja. Zo frustrerend, weet je. Extreem frustrerend. SCS fix je shit. Dat vind ik echt belachelijk. Of in ieder geval zorg niet dat het op die manier gecanceld wordt. Nee, inderdaad. Laat hem dan uitrijden en dan slaat het even op in een... Zo. In een log of zo, ja. Maar niet van, oké, we locken nu heel je game en zoek het maar uit. Ja. Doei. Naam op die manier, want dat vond ik eigenlijk het ergste. Ja, dat het op die manier ging. Wees blij dat niet iedereen 60% schade erdoor opliep. Nou, ik weet niet wat ik op een gegeven moment had, maar ergens had ik ook heel veel. Oh ja, dat was net met Dutch. Met Dutch, ja. Dat was het, ja. Blame Dutch. Met Dutch en met mij. Ik had dus gewoon 0,0 schade en ik heb niet eens een tikje gevoeld. Nee, maar dan is het desync, dan ben jij op een andere positie of dan is Rob op een andere positie dan dat de server denkt dat hij is. Ja, oh, dan zijn we van die handjes geschakeld.
poortjes. Irritant, daar gaat de schade weer. Ah, oh, zucht. De rechter was open. Ah, dat leek bij mij toch anders, maar dat maakt niet uit. Napoleon. Ja. Je moet in Italië opletten, want het is random links of rechts. Dat is heel irritant. Ja. En waarom is dat waarschijnlijk wel voor loopt? Allee. Is Jansen ook mee? Ik kom net langs die ja. plek waarop zijn vrachtje heeft opgehaald. Want ik heb even casino ontdekt. Ja. 12 van de 23. Moeten we weer op jou wachten. Oh, ik haal jullie wel in hoor. Hij heeft geen World of Trucks of wel? Smoesjes. Ik heb geen World of Trucks, nee. Denk iemand. Dan kan je van 20. Snelweg kan dat gewoon makkelijk. Rob, blijf jij gewoon doorrijden? Zo. Nou, jij bent zo zwaar dat jij op gang bent. Ja, dan ga ik door. Ik ben... Jansen zie ik ook al op de kaart. Hij ging weer bijna Dutch driver, hè? Ik sta bijna bij die... bij de toppoortjes. Ja, ik zie je al op de kaart, dus... Kom, we pakken met z'n allen Dutch driver aan. Ik kan er niet meer bij. Kill Dutch. Nee, ik neem hier de afslag rechts. Ja, wij ook. We moeten wel. Ik heb de oprit Napoli op dit moment. Ik snap ook niet dat we twee breed gaan rijden, we moeten allemaal rechts aan. Ja, het is twee baantjes, hè? Nee. Oh, dat is ook wel. Oh, jij bent scout? Ja, ik rij wel. Lijkt het wel, maar met de zout te kunnen pakken. Oh ja, damn it, dat werkt niet. Dan doe ik nog eens een keertje wat nuttigs. Ja, ik wil eigenlijk een stukje doorrijden, misschien dat ik daar een vraagje. Ik ben 95 door de bocht, alleen ik had nog niet plaats. Nee, ik wou zeggen, ik kan hier best goed met snelheid erheen rijden. Rob, je moet één baan kiezen, die twee. Nou, dan de binnenbocht. Ik kan die bocht wel met 80 doorheen. Oké. Ik rijd 90, maar ik maak er 80 van. Ik reed er 95 doorheen. Nice. Ik wil mijn andere versnellingsbak terug, want deze klopt geen hout van. Ligt het aan die bak of ligt het aan jou? Nee, het ligt aan die versnellingsbak. Ik ga het Dutch driver even aanpakken. Want ik heb range en een splitter. Heb ik allebei. Maar met die andere bak kom ik beter uit. Dan kan ik in de hoge range blijven. Maar met deze moet ik tussen ranges switchen als ik onder de 50 ga. Oké. En in de hoogste versnelling maakt hij veel te weinig toeren. Hmm. Hoe hard rijden we voorop nu eigenlijk? Ik dacht 41. Precies, zijn 41 rijden op dit moment. De boot rijdt 141. De boot ziet niet eens. Nee, die zit aan de horizon vertrokken. Nou ja, eer dat die boot in het water ligt. Ja, precies. Tja, hij kan natuurlijk niet mee op de ferry. Nee, dan moet hij eerst van de trailer af. Trailer moet op de boot. Dat zal het zijn. De boot in de boot. Nou ja, dan moest ik dus naar Oslo. Boot in de boot. Hoe is dat? Bootception. Het is lekker druk hier. Ja, het is hier heel druk. Volgens mij komen we precies in een convoy terecht. Aha. Maar ja, wij zijn ook een convoy, dus komt dat convoy in ons terecht. Ja. Zo, Jans heeft haast. Daar. Misschien gaan ze er ook weer af, dat is mooi. Volgens mij waren dat Duitsers volgens mij. Is dat te zien wel? Even. Oké, deze gozer geeft richting naar links aan terwijl hij rechtsaf. Oh. Rob, die neemt even twee banen in. Ja, ook van. Topboard. Oeh, Timo had een enorme lek. Ja, we moeten links aan de oost. Deze zijn 40 als dat goed is. Deze zijn 45. Ja, ik houd op 40.
achievement ontdekt. Eén van de twee. Mind the leven. Oh, zie je een vulkaan in de buurt zeker? Mind the lava. Ja. Yeah. Dat is Vesuvius als het goed is. Ja, en die andere komen als het goed is ook in de buurt. De Etna. Etna. Is dus ja, die zit op Sicilië. Precies. Vesuvius is die niet rechts aan deze kant? Dat zou zomaar kunnen. Geen idee, ik zie niks. Ik ook niet, want er zitten trailers voor. Het zal wel recht zijn, ja. Kijk, een oude snelweg ging hier af. Ripsnelweg. Ik dacht dat er een afslag was. Dat was een afslag, maar dat ging ook... Inmiddels dus wel. Vroeger was die tunnel hier niet, hè? Dus toen ging die daar om. Dan ging die om de berg heen. Om de berg heen. Mooie tunnel. Oh ja, helemaal vergeten. Mijn navigatie staat nog niet gesteld op buitenwegen. Ja, nee. Kan je dat instellen dan? Ja, dat kun je instellen. Wat? Alleen, ik rijd dus nu andere route dan u. Kan je ook vermijden veerboten doen? Nee, want naar Sicilië kan ik niet zonder veerboten. Nee, maar naar Scandinavië bijvoorbeeld wel. Mooi benzinepomp. Nee, dan moet je hier op weg wel op. Wauw. Mooi wel. Zeker jouw snelweg dan. Oh, ik ja, weet dat, al wat hij doet. Dan had je er inderdaad waarschijnlijk hier afgemoeten en dan kwam je die hier weer op. Ik moet naar de haven hier naar. Kijk, maar hier is die oude snelweg weer. Ja. Ah, ja, net de andere weg. Ja. Dus okay. Hier die daar wel. Ik neem de korte weg. Of de dus, de tunnel is gegraven, maar de tankstation die zit op dezelfde plek. Ja, dus over Jansen. Jojo. De route met een boot is 4 keer zo lang of zo. Is. Ja, ik moet echt zeggen dat deze toch wel weer goed uitziet, deze deels. Ik kijk mijn ogen uit op dit moment. Ja. Ik ook, anders kijk ik tegen Remco aan. Ja, ook dat. Weer op de tunnel. Waar rij je dan? Je rijdt op de rechterbaan. Kun je dan op mij knallen? Dan knal je op Jans. Ja, maar als ik gas geef en ik rijd rechtdoor in een bocht naar rechts, ja. Nee, ja. Dat doe maar niet dan. Ik zo'n rooi. Wat bedoel je trouwens eigenlijk met dat rooie, witte bord met een rooie... Oh, lekker Timo! Dat is voor service. Oh, oké. Okay. Nou, waarschijnlijk is dat het logo van het servicebedrijf. Oh, Jezus. Je slaapt vallen, joh. Dat was gewoon zo grappig op de stream. Gewoon plank, wegtrailen. Ik kon wel stijl op, wat wel. En gewoon vrolijk werk in de rij. Ik spel, denk ik. Trunk, niks aan de hand. Ik hou het niet meer voor. Oh, goed deze keer. Het is wel een laatste stream vandaag. Normaal wel. Hoeveel kilometer hebben we nog te gaan? 407. 330. Ik heb 500. 264. Ja, maar jij bedoelt al op het eiland als het goed is. Ik geef je ze doortrekken naar 90. Waarom? Gewoon. Wat dan? Uit haast. Waido. Ik had ook een woordje nagekomen. Het probleem is, hij houdt niet op bij 90. Nee, inderdaad. Die bij mij niet, nee. Mijn ook niet, mijn ging al richting de 100. Was 160 kilometer zon 2 met magnesium.
heb een heel vrij wegje hier al. Oeh, die tunnelverlichting is ook gewoon mooi in die cabine. Stuur. Mm. Dat doet het echt al eeuwig. Deze is gewoon veel beter. Calabria zitten we in. Het klonk lekker. Val je in slaap? Wie? Jij. Nee hoor. Alleen mijn microfoon is te goed. Ik ademde alleen maar flink door mijn neus in. Het leek alsof je aan het schapen was. Oh. Wauw. En dat was bijna de wangrail, Rob. Ja, ik kijk de beelden rechts. Stuur dat. Ik moet naar voren kijken, want Timo zit voor mijn neus. Kijk Timo, anders ga je daar ook weer tegenover. Klonk. Ja, daarom dat ik op mijn rechts en links ging. Nou, kan niet, want er zit vangrail zit ervoor. Ja, dat scheelt. Dat was een klein lekje. Ja, klein. Ik moet zeggen, het is wel FPS erop soms. Heb ik in singleplay heb ik dat echt niet. Dan is dat gewoon puur. Ik kijk naar de andere kant en ik kijk vervolgens weer naar jou. Oh nee, nu is het 50 weer. Zakt er weer naar 45. Waarschijnlijk omdat de omgeving hier veel gedetailleerder is dan in combinatie met die gedetailleerde trucks. Ja, dan heb je. Trucks. Kom maar, trucks. Als ik naar rechts kijk heb ik 60 FPS, als ik naar boord kijk 50. Hetzelfde. Ik kan mijn FPS niet zien op het moment. Maar hij is niet altijd even hoog. Nee. Maar goed, deze acceptabel. Ik had van de week meer problemen met ETS. Echt dat hij een paar frames deed en dan leek te wachten en dan weer een paar frames. Oei. Dat je zelfs de AI ziet bewegen van rijdt, remt af, rijdt, remt af. Dat is echt slecht. Remco af en toe met zijn lekje. Ja, ik weet niet wat dat is. Daarom rijd ik ook naast je en niet meer achter. Heeft er iemand nog wat stroom nodig? In de rechterkant maar genoeg. Zonnepanelen, hype. Yeah. It's too bright. Yeah. My eyes. Het viel er wel op dat ik af en toe het linksboven in het opslaan heb staan. Dan wilde er nog wel eens een lekje ontstaan, maar dat was ja, net dat niet dat heb zo. Ik ook. Ja, maar ja, de autosave, dat is sinds de 1.30 zit dat erin. Nee, die autosave zat in de 28 ook al. Ja, ja, de notificatie misschien. Ja. De notificatie zat er sinds 1.28 in, maar autosave was het goed, is altijd ingezeten. Ja, autosave zat er vanaf het begin al in. Ja, die zit er al in, maar inderdaad, die melding komt dan. Maar dat je het ziet is pas sinds 1.28. Die melding kan je in de config uitzetten. Klopt. Ja. Net zoals dat je de dev console aan kan zetten. Ik blijf even ruim achter jou, want ik weet niet waar je rijdt, links of rechts. Hoofdzakelijk rechts, maar meer in midden. Toch een uitstapje. Middenin. Ja. Nou ja, als je hier met een boot moet rijden, moet je in het midden rijden. Ja. Ik krijg gewoon aan de zijkant van de tunnels hoor, met de boot. Ook van die ronde? Het meest zuidelijke van Italië. Oh, ik had in Noorwegen dat als ik bij die ronde langs de rand reed, dat
Ja, maar Noorwegen kan tegen de wand aan rijden. Die wat doorwegen zijn volgens mij wel wat lager dan. Ja, ik... Kijk, mooie kijktoren. Mooi plaatje. Het ziet er echt wel mooi uit hoor. Echt De zee. Mediterraans. Ja. Als het goed is, is dit nog de oceaan. Ik zie toch heel veel woningen staan. Oh, daarachter. Ah, oké. Dat is die. Oh nee, Middellandse Zee is dit al. Dit is de Middellandse Zee, ja. Juist. Catanzario is het, ja. Villa San Giovanni. Ja, ja. Daar moeten wij heen. Dat was een hele snelle... 300 km. Voor Giovanni. Scumbag Rino, noemen we het gewoon hier. Dan ga je op de vluchtstrook rijden. Ik moest even verzetten. Een hele rijbaan. Oh, ja, even uitstrekken hoor. Rechtstreeks afdoen nodig. Dan moet ik echt even aan mijn voetje krijgen. Ik kramp in mijn voet, jongen. Oh. Als ik dat doe, dan heeft Remco een probleem. Nee, maar kijk, ik zit nu maar met mijn voeten krap en ik rijd nog recht ook nog, hè? Ja, maar... voordat ik niet kunnen sturen hebben. Ik neem aan dat je niet stuurt met je voeten. Nee, ik stuur op dat moment even met mijn buik. Hallo. Hoe dan? Ik kan toch met één hand rijden? Ja, die zat ook aan het sturen. En de buik. Nou, Shurter, er kwam er eentje hard achterop je gereden. Ja, dat is zijn probleem. Hebben jullie de linker en de rechterbaan dan? Ja, ik rijd links naast Remco, want als hij weer een of ander lekje heeft, dan vlieg ik er weer voorbij. Nou, ik heb weer een lekje. Dat bedoel ik dus. Hé, hey, jij hier naast me. Hey. En net had ik een FPS drop en toen kwam je mij weer voorbij, dus. Ik moet nog maar 40 kilometer. 226. Hij moet nog een bootje 89. Doen. Ik ben benieuwd of wij zometeen de haven aan de overkant kunnen zien. Als het goed is wel, daar hebben ze speciaal op gelet. Nice. Bob. Ja. Als het goed is, ga ik nog even naar rechts. En net links gaan rijden, omdat die wel bijna bij de brug is. Kijk, die brug is. Damn, was het. Ja, ook in FPS. Zo! Goed bruggetje. Wel, die muur hier ook onder die tunnel. Ja. Oh, hier is onze afslag trouwens. Nou, hoeveel baans? Ik heb geen idee. Dat zien we zo meteen. Wat is het? Shit! Ik is niet meer voor vandaag. Ik weet niet wat er gebeurde. Zit dus een pakje van muur mee. Ik lig een beetje op mijn kant. Ja, ik zie. Zo te zien, één baans. Twee baans. Dan word ik afgesleept naar Giovanni. Ja, dat klopt. Dat is de haven waar wij heen rijden. Wil je dat wel? Giovanni. Ik ben er vandoor. Doei. Oké, dus. Tot de volgende keer. Volgens mij reed ik net iets te ver naar rechts en pak ik het stoeprandje van de tunnel mee. Ja, en dan word je gelanceerd. Ja, duidelijk. Daar had ik maar last van. Heeft Dutch ook wel eens last van? Waar hebben we dit in gehoord? Hey, gele locomotief. Oh, moeten we hier weer naar rechts? Ja. Wat is dit voor bullshit? Waarom kunnen we niet door de tunnel?
Ja, dat één voordeel, ik hoef maar 13 kilometer. Werk ook niet. 230 moet ik er nog. Hier moeten we dadelijk de overkant kunnen zien. Jij rijdt geen 80 of wel? Nee. Ik moest er net afremmen voor rond, dus ik had de cruise control 75 gezet. Ja, die kan je er sowieso af gooien, want ik kan er één strook doen hier. En dan naar rechts. Linkerstrook naar rechts. Ja, links aanhouden. Links aanhouden. Dit is wel komisch. Moet deze boot afpeten de haven. Hadden ze niet zelf kunnen varen. Boot kost je €347. Oh, dan een stukje door de binnenstad heen. Oh, dat is leuk. Meteen weer de afslag nemen. Ja, als je dat niet doet, dan... En dan niet meteen nog een keer eentje rechts, maar dan moet je weer links aanhouden. Dat is om het makkelijk te houden. Zou ik het nog leuker maken? Dit is zelfs de plaats waar die boten worden afgehangen. In het water. Dit is wel erg afgedaan. Ja, de steden zijn netjes. Zo, ja, wel. Oh, Villa San Giovanni ontdekt 13 van de 23. 8 van de 23. Ik moet de boot ook klaarzetten voor die ship train. Nice. Ik ben er ook bijna. Ja, die heeft wel een beetje weg van Amerika eigenlijk wel. Was, ja. Pand, palmen. Ja, precies. Ga ik een nieuw versnellingsbak halen en repareren of niet? Nee. Niet stilstaan. Ik heb bijna mijn vracht gelost en ga meteen even een garage kopen. Ik stond stil. Ja, hebben we hier een garage in Giovanni dan? Ja. Dus come back, moet ik weer terug. Volgens mij kaartje wel. Oh, wacht. Ik moet hier de bierpand op. Oh. En een reparatie voor shooters of versnellingsbak. Oh, we zijn daar al, of wat? Ja, ik ben afgesleept daarheen. Ik rijd nog achter je. Dan zijn die flink doorgereden dan. Nee, ik zit achter je. En Remco moest... afgeslipt hoor. Het is geen college zoon, het is een college zoon. Voor het geval. Ja, te laat. Ik rem niet zo hard. Ik heb niks, ik heb geen schade. Nee, ik wel 2% erbij. Het is nu een non-collision zone, de boot. Scumbaggery. Messina. Behoorlijk wat, ja. €300 voor dat kleine rotstukje. 300? Ik had 347. Ja, oh, dat in Messina zit een garage. Ja, dat bedoel ik. Ik vind scumbaggery, nauwelijks die boot omdraaien en je bent er al. Ja. Nou, ik koop die later voor even een keer. Stoplichten. Neem de bocht niet te ruim, Sjoen. Een of andere lomp op de boer komt hier in één keer als ik door de straatjes heen kakkel. Shit. Hoezo niet te ruim? Nou, omdat er nog een zijweggetje naast zit. Je moet toch naar dezelfde plek als ik, of niet? Ja, ik weet dat er daar twee naast elkaar zitten. Ja, maar dat wist ik niet. Die zitten bij de kruising. En dan vliegt er eentje tegen, want ik heb Zit er ook een ophaalbrug ergens? Kan iemand even die 802 even reporten of zo? Het is wel een mooi station hier, jongen. Als ze er wat mee gaan doen. Kijk dat station dan. Ferry station. Make it happen, train sim. In plaats van Corus Railway meuk. Uiteindelijk 4,6% schade aan de trailer. Valt nog mee met die duikeling. Oh,
ben ik zo blij dat mensen een andere kant van de snelweg rijden. Ik denk er eentje stilstaan voor het stoplicht. Heb je hier een of andere faalhaas die niet door een hek heen kan rijden? Mensen snappen nog steeds niet dat je soms een beetje een wijde bocht moet nemen. Met nou, ik kreeg het idee dat serieus dat op dit moment bijna iedereen die in Italië rijdt op een of andere manier een idioot is. Jij ja, zou ook meer in het hek nu shooten. In mijn beeld dan. En het blijft stil. Ook 142 km. Ja, die hekken zijn wel nasty. Want dat is gewoon dus een botszone totdat het lampje uitgaat. Welkom in Sicilië. Pas op of je krijgt betonnen voeten. Is dat bij deze ook nog steeds? Dat het collision zone blijft? Ik zit op de snelweg. Squirrel durft het niet uit te proberen. Wat? Of dat die hekken nog collision houden. Ja, de collision gaat er pas af op het moment dat het lampje die aan de zijkant flikkert uitgaat. Ja, maar was dat niet alleen met die mod? Nee, dat is in de hele DLC, heb ik ergens gezien. Gelezen. Nou ja, ik weet van die mod dat hij dat probleem had, maar van deze weet ik niet. Ja, die mod sowieso ook, ja. Ik vraag me af, aangezien het bij tolpoort ook kan. Ik heb een tolpoortje ja, net gehad. Okay, oh, jullie zijn gewoon doorgereden. Ja, ik moet nog verder, hè. Wachten ze niet even. Nee, we wachten niet eens even tot wij onze ding afgeleverd hebben. Man. Ik dacht dat jullie achter me zaten. Ja, dat klopt. Je kan er wel doorheen als je nog open schuift. De slingert hier eentje gigantisch. Of dus welk bedrijf moeten jullie heen? Van de weg naar de... Quartzlesepa. Kom op. TC 1988, serieus. Ga eens een keer leren rijden. Quadrellispa. Oké. Wil jij je vracht ook kwijt aan shooten? Ik wel. Ja, ik ben nog even garage aan het kopen en repareren en doen. Ja, oké, maar ik wil vast marken neerzetten, want wij komen toch met 140 erachteraan daar. Ja, dat is waar. Dat is een goeie, ja. Waar gingen ze heen? Quadrilia Spa, links. Mind the lava! Trofee behaald. Yes. Super. In welke plaats eigenlijk? Catania of zo. Oh, hier. Iets in die geest. Scumbag versnijdersbaar. Mind the lava. 1% schade aan het trailer voor niks. Ja, ik kan wel toeteren, maar ik moet er toch echt eerst uit. Oh, je moet wel op het hekje wachten. Nou, ik reed er net half doorheen hoor. Ja, maar ik reed tegen het hek zelf. Ja, dat is niet handig. Ik vergat even, oh ja, ze hebben hier hekjes. Oeh, zo, er gaat er eentje voor mijn neus even weg, die niet op zat te letten. Zo, daar gaat weer de helft van de winst. Versnellingsbak, 12C. Wat sta je nu bij de reparatie? Dan wacht ik even op je. 65 km per dag. Catania naar Augusta. Catania Zuid. Dus je kan er bij deze gewoon altijd doorheen. Ik rijd nu weg. Oh. Nou, als je op twee tellen hebt, serieus. Ik loop even naar de wc. Ik sta recht voor je geparkeerd nu. Ik zie het. Oh, Timo, serieus, leer alsjeblieft een keer rijden, echt waar. Bent die stuiter bijna in de tunnel op mij?
Doei, Rob. Adieu. Ja, ik moest hier af. Nee. Zijn jullie er al? Oh, nee. Ik moet op 40 kilometer. Ja, oké, maar wij moeten nog beginnen aan de weg daarheen. Ik moet nog 6 kilometer. Wij moeten nog 170 kilometer. Ik ga naar Augusto geraakt nou, hè. Catania ontdekt. Ik ga naar Catania. 15 van de 23. 11 van de 23. En anders rijden we wel naar de shops daar of zo. Ja, dat is denk ik weet wel waar de op is. Dat is maar 140 kilometer. Daar vertrok dealer ontdekt. 140 kilometer. Oh, ben er weer. Ben je doorgereden? Nee, ik sta naast je. Oh ja. Nu zie ik het in mijn spiegel. Wervingsbureau ontdekt. Ja, eigenlijk een fatsoenlijke versnijdersbak. Oh, zie je de knakker van net weer. Die raadt echt niet door. Er gaat een hekje op. Wat is dat dan? Dan krijg je geen boete. Nou, die heb ik uitstaan, dus ik sowieso geen last van. Ik ben Vliegel. Wow, ding. Basisbeloning 21.000. Bekwaamheid 13.000. ADR klasse 4. Lange afstands leveringsbonus, breekbaarheidsbonus en dringende leveringsbonus. Ga terug tot één baan. Driften door de bocht heen. Oh ja, ik moet nog even mijn... Even een aantal woning hier. Even mijn wielen optrekken. Oh, die had ik de hele weg al. Ik kom bij een of andere quarry of zo. Dat kan, ik weet niet wat je bij je hebt. Kraan. Kraan. Oh, tolpotjes. Ja, tolpotjes. Ik ga even de garage kopen in. Ik ga vast remmen, want ik rij hier steeds te hard op af. Oeh, deze zijn wel smal. Ja, oké, doen we die wel. Jee, zonder schade. En jij kan nu maar 140, hè? Yep. Maar die versnellingsbak rijdt gewoon bij je. En dan zit het de cruise nu ook op 140. Bet I can park. Oké, ik heb de 30 van de 1000. Wat serieus. Hij weigert bij mij om hem op 140 te zetten. 138 kan wel. Ja, dat zijn het aantal XP, Rob. Holy crap, what the fuck? Wow. Oké, okay, lol. Hey, maar. Trail, stuiten. Check this out. Woei. Mind the lava, deel 2. Ik heb die Mind the Lava deel 2 nu. Oh, te hard. 13%. Ja. Dat gokte ik ook, omdat jij er veel te hard op af ging. Nou, dat viel best mee. Nou ja, blijkbaar wel, want je hebt schade. Schijnbaar was het een 30 poortje. Ja, dat is het. Oh ja, Rob is, is daar bij de quarry. Dat is 50 kilometer. Jezus. Waar moet ik naartoe komen, jongens? Ik zit bij mijn garage. Jezus, kies een baan. Ik rij wel naar de IKEA toe. Die gast is slim een beetje. Een beetje. Oh, ik zat op het mist. Een van de meest zuidelijkste dingen. Oeh. Ik zit bij de koopbare garage. Eentje verder. Bij de IKEA is er een grote parkeerplaats voor een foto. Ja? Ik toet hem, maar dan heeft hij misschien in de gaten dat dan wij er zijn. Ga ik naar de IKEA toe. Ja, ik wou er net rechts langs, maar ik denk, nee, doe maar niet. Dus jij gaat toeteren, dan gaat hij naar rechts toe, dan zit ik klem. Laat maar bij de IKEA, kan je niet oprijden. IKEA garage. We gaan er hier aan. Dan gaan we hier parkeren voor... voor de garage.
Oh, deze moet je denk ik niet te hard nemen. Ik heb een geel lampje in mijn dashboard zitten. Ik weet niet waarom dat is, maar... Luchtdruk waarschijnlijk. Ja, waar zit hij? Oh. Wow, wat doe jij dan? Oh, hij is nou uit. Ik kon er echt net onderdoor. Ik zit vast. Dit is scumbaggery. Blackie. Hey, maar waar waren we nu onderweg naartoe eigenlijk? Waar is iedereen? Ik zit in Cantania. Ja, wij waren daar ook al, alleen ik reed tegen iemand aan. En ik sta weer in de min. Ik heb een DAF dealer ontdekt. Oh, ik zie Jans. Ja, werkingsbureau. Exhoot, hè? Er staat niet daarboven dat het een non-collision zone is. Nee, daar ben ik eruit gereden. 2% schade. Ik koop me weer een garage. Dank je, idiota. 3% schade. Is dat alles? Een stomme tolhuisje heeft me de 13 gekost. Nou ja, die gozer waar ik op inreed, die is nu ook hier. Jij reed op hem in, dus als het goed is, heeft hij niks. Nou, denk het wel. Hij heeft hem op zijn kant gelegd. Met 120 tegen hem aan. Dat is niet leuk. Waar is Jansen? Bij de IKEA. Waar ga jij heen? Bijna dat hoor. Neem nu de asfalt. Gaan we naar de grote garage. Oh, Silent die ligt op zijn zijkant midden in de uitgang van de garage. Oh ja, ik sta. Ik vind het wel goed. Oh, jij gaat daar staan. Ik denk we zoeken er eentje uit met een non-collision zone. Ja, dat kan ook. Dan moet je naar je garage gaan. Ga je afslepen of blijf... Ja, ik wou eens zeggen. Ga je afslepen of blijf je liggen, maar... Eigenlijk wilde ik wel blijven liggen voor de foto. Draw me like one of your French trucks. Als jullie nou alvast bij de garage gaan staan, dan ga ik zorgen dat ik weer op mijn kant ben. Een garage of reparatie? Headquarters. Ik ben nou namelijk... Daar rijd ik net weg. Ja, en ik rijd er net heen. Kom maar lekker terug. U-turn. Ah, bam. Ah, I'll make you an offer you can't refuse. Jansen? Wat? Daar kan ik niet heen. Nee, ik wou zeggen, je staat aan de verkeerde kant. Die heb ik ook niet. Staat een beetje de dieseltank voor wat te rijden. En dwars door een muur heen. Wie vliegt die nou weer binnen? Zo, mooi voor de foto. Ik heb iemand op zijn kant. Waar is dat ik het graag hier? Iedereen weer op zijn kant. En Silent is. Silent is al lang afgesluit. Nee, die ligt hier op zijn kant. Ik lig er weer. Alweer? Hij is speciaal gaan liggen. Voor de foto. Misschien moet de andere kant op liggen. En Vagunsus die staat in de weg. Ja, opzouten met je truck. Ja, met je gele kanarie. Het helpt niet echt, geloof ik. Nee, volgens mij niet. Oh, nou ja. Nee, helaas. Hij houdt het langer vol dan wij. Op papers. Hey, jij gaat al mee liggen. Justin. Mijn huis weg.
Tijd voor de mooi. Foto. Ik heb inmiddels mijn fotostudio. Dus ik zie er naar voren nu weer. Al mijn motor is defect. Gekker. Ja. Ik kan een motor er niet tegen als ik op de kant zit. Rob, wil je zwaailicht uitzetten? Hoe moet dat? Oh, met G of O? Met de O. Ja. Je hebt net hier wel weer anders te bedenken. Wie heeft zo'n groot licht aanstaan? Ik zullen. Ik. Moet er eens uit? Timo, als je op de foto wil, moet je ergens gaan parkeren. Niet stil gaan staan. Er tussenin bij voorkeur. Niet te midden voor wat je nu doet, nee. Nee. We maken wel even een plekje. Jammer dat de nieuwe Scania's geen 6 assen 70. Dat de nieuwe Scania geen 7 assen is. 4. Dit is gewoon serieus, zo'n leuke foto gewoon. Ik wacht nog even tot het parkeren klaar is. Ja, bij mij is er nog genoeg ruimte erachter hoor. Nee. Ik heb ook die grote garage. Ik heb niet eens de garage. Dit is gewoon geweldig. Blijf zo staan. Is Judgment Day for Silence zo te zien. Oh, nice. Ja, ik heb het. Ik heb de foto's wel. Ja, ik ook. Yes. Dan ga ik het ook hierbij laten, denk ik, voor maken. Eens even kijken.